Yes, I'm standing at the crossroad, empty pillbox in my hand. Yes, I'm standing at the crossroad, empty pillbox in my hand. Hallo, ik ben Tiny Lakes Tim en ik ben een bluesmuzikant uit België, Gent, meer bepaald. En ik gebruik eigenlijk het oude blues-idioom en ga daarmee aan de slag om mijn eigen nummers, mijn eigen teksten op muziek te zetten. Dus ik ben eigenlijk een singer-songwriter die zich beperkt tot het gebruik van de drie bluesakkoorden. Soms is er maar eentje nodig ook. Ik vergelijk het soms met een kunstenaar die zich beperkt tot één materiaal, bijvoorbeeld marmer. En dan een hele carrière variaties op dat thema brengt. En het dwingt je om binnen de beperkingen die je zelf oplegt, om daarin creatief te zijn. Yeah, the long black veil covers his bloodshot eyes. While my heart stopped beating, no pulse I can feel. Well, my heart stopped beating. De blues is uiteraard niet geboren of ontstaan in België. Laat staan in het boerendorp waar ik eigenlijk oorspronkelijk van afkomstig ben. Ik ben opgegroeid op het platteland. Maar de bluesklanken zijn toch via mijn vader in de jaren 60 overgewaaid. Tot bij ons in de huiskamer vanuit het zuiden van de Verenigde Staten. En het is natuurlijk altijd de vraag, can a white boy sing the blues? En, daar weet ik het antwoord niet op. Het enige wat ik voor mijzelf bepaal is, ik maak de nummers die eruit komen en ik zing over wat ik beleef. Wat er voorkomt in mijn leven. En als er niets gebeurt en alles gaat, ik ben super gelukkig, dan kan ik ook nummers schrijven. Maar als het te lang hetzelfde blijft, dan zit ik soms met een writersblok. Nu, gelukkig is het leven altijd vol verrassingen, waardoor dat er altijd wel nieuwe dingen zijn om over te schrijven. Dus, en ik denk dat belangrijk is in blues. Ik hoef niet te zingen over het plukken van katoen of de rassenproblemen in Alabama of mijn Cadillac of weet ik wat veel. Dat is niet mijn leven. Ik heb dat ook niet geleefd, maar ik heb andere dingen beleefd in mijn leven die misschien ook wel die toch ook wel een connectie hebben met de blues. En het gaat erover uw persoonlijk verhaal te vertellen op een manier dat het herkenbaar wordt voor iedereen. Thank you. Well, I'm almost on the road again, traveling with my band. Oh, let's play it one more time. Ik heb de plaat opgenomen op een oude akoestische Martin uit 1943. Heel mooi instrument. En dat was een gitaar dat ik eigenlijk nog nooit live gebruikt had. En ik heb nog een andere Martin uit 1951. En die twee gitaren heb ik mee. Dus waarom heb ik twee gitaren mee? Omdat ik in verschillende tunings speel. Ik speel zowel in standaard gitaartuning als open sol en open G en open D. Dus normaal gesproken heb ik drie gitaren mee, maar ik heb maar twee zulke prachtige instrumenten, dus ik zal tijdens het concert nog een keer moeten herstemmen. Maar goed, dan vertel ik wel iets. Well, I try to do the best I can. Don't judge too soon. I don't condemn. Still, it's hard to admit. So hard to admit. Hard to admit I might be wrong. So
Ja, als je mij vraagt naar de boodschap in mijn muziek, ja, dat hangt een beetje af van nummer tot nummer. Maar ik denk dat het basisidee of de basisfilosofie rond Tanya Lijkt Stim is toch wel dat je in jezelf de kracht moet vinden om tegenslagen om te buigen in iets positiefs. En ik hoop dat veel mensen die met tegenslagen, iedereen komt in zijn leven wel een paar grote tegenslagen tegen, dat mensen op een bepaalde manier steun kan geven of sterkte kan geven. Dat vind ik, dat helpt bij mij zelf trouwens ook. Zoals John Lee Hooker zei, de blues is a healer. En ik denk dat het niet alleen blues is, gewoon goede muziek. Dat zalft de ziel en dat kan je echt wel, ja, dat kan je tot huilen brengen, maar daarna voelt dat toch aan als een opluchting en kan je weer verder. So sorry baby, my mistake. Dankjewel. Hallo, ik ben Tanya Lijkt Stim en ik doe promotie voor mijn nieuwe cd, Melodium Rack. En alsjeblieft allemaal luister een keer naar thebluesradio.com. Dat had je niet beklagen.